De blustekken die werken zo dat de Luxemburger heen. En dan krijg je het wel zien van aan de onderkant is heel mooi zwart worden. Om over het vuur heen te slijpen. Nou, en dat toch steekt er. De nieuwe blustekken maakt brandbestrijding in de natuur een stuk makkelijker maatje. De tekken is goed 4 bij 6 meter en zorgt ervoor dat er eens geen wetter meer nodig is. En dat is belangrijk op plekken dat amper wetter voorhanden is. Van die kwam op het idee naar de bron in het Vochtlerveen. En daar moesten we met de vuurswiepen los om die brand te bestrijden. Nou, dat was al een gigantisch dregere klus. Want we hadden een soort last van de hittestraling. Nou ja, dan kom je dus thuis helemaal kapot. En dan denk je van, nou, dit is toch ongelooflijk dat saaijoeten daar nog steeds moeten. Dus het zou toch wel op een andere manier kennen. Het is net voor het eerst dat Van Dijk een uitvinding doet van de brandwacht. Eerder al betocht er het aanneemde jarrenpak. Dat kan gebruikt worden bij ongelukken in jarrenkelders om de apparatuur zo te beschermen. Deze uitvinding wordt intussen al op een soort plakken in Nederland gebruikt. Ja, ik ben een beetje de Willy Wartel, maar dat komt dan ook. Je zit er maar de techniek en het intoren komt je voorbij. En dan denk je zelf wel van, nou, ken het ik al, ken het ik makkelijker. Nou ja, dan denk je er nog eens even naar na. En dan als je een Eureka hebt, dan wordt het wat of het wordt niks. Van Dijk had patenten onvregen op zijn vinding. Hij hoopt dat boswachters en andere natuurleefhouders in de toekomst standaard een blustekken in de auto hebben. De uitvinding maakt het in september kans op de innovatieprijs van de Nederlandse Vereniging van Brandwachtzorg en Rampenbestrijding.